Het ter ere van Tuurlaudy opgerichte monument op de hoek van de Begijnenhofwal en de Deken Thijsenstraat is zaterdag officieel en op feestelijke wijze overgedragen aan de gemeente Sittard-Geleen. Wethouder Leben sprak zijn grote waardering uit voor het initiatief dat in de vorige raadsperiode met steun van de toenmalig wethouder Peter Geene handen en voeten kreeg. Tuurlaudy was begin vorige eeuw een groot voorvechter van het behoud van de Sittardse omwalling en schrijver van een van de bekendste Sittardse liedteksten op onze wal. Het monument bestaat uit een forse witte betonnen driehoek waarin een boom is geplaatst en waaromheen stalen panelen zijn aangebracht van het silhouet van de stad achter de wal, waarop kinderen aan het spelen zijn. Die verbeelden taferelen uit het lied van Tuurlaudy. Tijdens de overdracht werd dat lied door een aantal kinderen gezongen. Ter afsluiting van de overdracht onthulde de wethouder en de kunstenaar samen de plaquette met de informatie over het monument en Tuurlaudy. Allemaal!